Our specialty is the Gasto Parese. You eat, right? It is cheese, it has tomato, it is very nice. You eat Gasto Parese. Oh, you like? Oh, you shut up. Hallo jongens, welkom weer bij een nieuwe, de slechtste brievenrubriek van Nederland. Yay! Het is echt denk ik een jaar of drie geleden dat we dit voor het laatst gedaan hebben. Echt, ja. En sorry daarvoor. Vorige was ik nog jong. Dat komt omdat ik in de afgelopen 6 weken, denk ik, 3 dagen thuis was misschien. Leuk man, getrouwd zijn met mij. Dus toen schoot de brievenrubriek een beetje klein beetje mee in. Maar we hebben seks wel ook, gewoon... We praten met elkaar. Nou zeg, we hebben wel gewoon brieven ontvangen natuurlijk. Brieven? Stapels. Blijf trouw sturen hè, lieve kijkbuiskindertjes. Ja, en... We lezen ze echt wel. Ja, laten we weer een paar brieven behandelen hè, Maxie? Wacht, ik pak mijn beker erbij. Mijn dit gebeurt er als beker, die heeft een vriendin van mij gemaakt. De company mug. Ja. Dit bedrijf heeft 1 asset. Dat is die beker. Ja. Ik wil wel eigenlijk echt hashtag team kaas en vlees t-shirts maken. Like als je dat een goed idee vindt. Ja, precies. Stuur ze niet op, maak ze niet zelf. Gaan wij wel doen. Ja. Maar als je het een goed idee vindt. Dat is ja, top. Laat even een reactie achter. Ik wil dat. Dat wil je toch? Nee, ik ga niet lopen in die gekke shit hoor. Echt niet. Echt wel. Ik krijg denk ik hashtag team oude zagrijn. Of ik trek het gewoon aan in je slaap of zo. That's hard. Godverdomme. Dat was een waarschuwing, dat was geen geiligheid. Laten we meteen beginnen. Wat doen mijn knoopjes? Die moeten een soort rare. Je bent gewoon te dik voor het shirt. Dat is wel een beetje waar, dit shirt. Dat scheelt het uit. Arm shirt. Ik ga er geen zo recht op zitten, zo. Ja, zo. Een steekje boven de kamer. Dat is heel comfortabel. Zo, wat hebben we allemaal binnengekregen, Marietje? Ik zit met mijn hoofd niet in beeld en ik heb 3/4 van de tijd die mok zo voor mijn hoofd. Dus Marije en de mok. Ik had net bedacht dat kunnen we de mok misschien rood doen. Dan hebben we een mokroon. Dan zijn we toch multiculti. Het niveau van deze brievenrubriek. Nee, tot nu toe 0 brieven geweest. Ja. Tot ziens! De brief van de week! De brief van de week. Dat is... sowieso deze, want kijk, even, oh, weer! Ja, ja. Dus het is wel dat je beter wordt in dingen als je het vaker doet. Nee, kijk, wacht, even, ja, kijk. Kijk, want het is een parel van een brief. Ja. Heeft iemand lekker even op een brief op die is de macramee? Hè? Ja. Je weet niet eens wat macramee is, dat is iets met touwtjes denk ik. Hè? Niemand weet dit. Dat heb je zeker op je toiletpapier gelezen. Wow! Holy fucking shit. Wat is dit nou weer voor dit ons? Dit moet ook even getoond worden. De bevestiging. Want... de jeugd heeft te veel tijd. Wat een artwork is dit, zeg. Dit is bizar. Wauw. Hashtag Max. Hey! Stop! Oh. Duimpje omlaag. Wat is dit nou? Het is wel realistisch. Dat is wel realistisch inderdaad. Heel veel duimpjes omlaag. Oké. Okay. Nu we hier zo bezig zijn. Snap ik het wel. Ja. Ik kijk al een lange tijd en jullie zijn mijn favoriete YouTubers. Hey, want er zijn vet veel YouTubers, dus dat is goed. Ja. Ik hoop dat jullie voor altijd door blijven gaan met YouTube. Ik hoop dat echt niet. Dat hoop ik zo niet. En dat ik jullie ooit kan ontmoeten. Nou, wie weet. Toen je erover gaat, wil je niet. Vraag maar aan mensen die ons ontmoet hebben. Als ik klaar ben van school, kijk ik meteen jullie video's. Oh. En ik word altijd vrolijk van, ook omdat Max grappig is. Max grappig? Kusjes van Jillian. Nou, Jillian. Ik zie verdomd weinig vragen, maar ik vind het eigenlijk wel lekker. Ja. Dit is gewoon prima. Top brief van de week dit. Volgende brief. Oké, dan hebben we deze hele mooie gele brief. Jij mag hem open. Nu denk jij, waarom kijkt Marije zo? Nou, ik weet het wel. Want, kijk. Ik heb het oh, shit. Godverdomme. Allemaal wow. Tyfus, sorry. Dit zijn gewoon mini kazenvlees. Het is confetti van kazenvlees. Kaasvetti? Konvlees? Konvlees. Konvlees klinkt echt heel vies. Hey! Wij stofzuigen toch nooit, dus fuck it. Nou, dit is wel, oh, dit is wel, echt, spot on. Hallo, hij of zij heeft dit gewoon helemaal zo... hallo, hier ben ik hoor. Hij heeft het helemaal zitten knippen gewoon. Alles is kaasvlees. Nou ja, dat gaan jullie we zo geven over. Echt niks om ons huis, hè? Nee, precies. Jullie mogen om de beurt een regel voorlezen.
Oké. Nou, dan gaan we om de beurt een regel voorlezen. Ja. Hoi Marije en Max. Ik heb een vraagje over jullie middelbare... schooltijd, want ik zit nu net in 3HAVO. Ik vroeg me af hoe jullie gemiddelbare... schooltijd was en of jullie ook wel... eens kattenkwaad hebben uitgehaald. En of jullie misschien wel en hebben... gespijbeld. Groetjes Lotte. Kus, kus, kus en nog meer kaas en vlees. Voor jullie. Hey! Dat krijg je als je regel en zin door elkaar haalt. Kattenkwaad. We hebben een aantal vragen. Ja. Heb jij wel eens kattenkwaad uitgehaald? Ik weet het niet. Ja, ik weet het wel. Dit is misschien wel mijn... Helaas is dit misschien wel het hoogtepunt van mijn leven. Ik denk een jaar 14, 15. Ik ben nu heel benieuwd. Ja, en bedankt voor onze trouwdag trouwens. Was leuk, hè? Ja. Just being honest. Ik denk dat ik een jaar 14, 15 was. En toen met mijn beste vriend Peter, die weet meteen waar ik het over ga hebben, hebben wij een winning streak gehad van 2 weken achter elkaar. Waar wij zelfs de lokale krant mee gehaald hebben. Oh god. Dat wij de printer van mijn ouders helemaal leeggetrokken hebben. En wij hebben daar bij de plaatselijke kringloopwinkel... Week 1 hebben we daar kringspierwinkel van gemaakt. En in week 2 buikloopwinkel. Wat slecht dit. Lach hè. Ik heb ook wel eens kattenkwaad uitgehaald. Maar niet echt op de middelbare school. Maar wel op de basisschool. Maar dat ging niet heel ver hoor. Dat was gewoon een... Je had altijd café op de basisschool. En ik ging dan met een vriendinnetje altijd. Dan moesten we bijvoorbeeld... Jezus. Flikker dan lekker even op. dan moesten we bijvoorbeeld vegen en dan hadden we altijd van die laadjes en dan gingen we gewoon alles wat we hadden opgeveegd in die laadjes weer terug doen. En dan moesten we theedoeken wassen en dan gingen we die altijd gewoon opvouwen en weer terug doen op de schone stapel. Super flauw. Maar ja, dat soort kattenkwaad. Kattenkwaad. Oh, en ik weet nog wel een keer dat ik bij iemand, Max ondertussen heel druk met de kat. Ja. Dat ik bij iemand belletje wel geloof ik ging doen, was ik echt nog wel jong. En toen kwamen er op een gegeven moment die mensen kwamen uit de achterdeur, hadden ons gesnapt. En toen gingen ze met eieren naar ons gooien. Ik zag zo echt die eieren zo over me heen deinzen. Oh, dat is wel agressief. Ja, dat was wel heftig. Ik vond het een topbrief, dank je Lotte. Ja. Kat, je bent op YouTube, doe eens even je best. Boekie, hallo. Iedereen denkt nu weer dat Gollum Boekie heet. Ja. Hey, ja. Dit is Gollum, de zagrijnigste kat op aarde. Volgende brief. Antibrief van de week, saaiheid to the max. Hier dacht jij zeker dat jij de brief van de week mee ging winnen. Een soort reverse psychology. Ja, mooi niet. Mooi niet, dame. Jezus! Ja, hallo, hebben jullie even? Jullie hebben een pistool. Oh, maar dit is wel echt gek. Dit gebeurt er als... Max en Marije voedsel zouden zijn. Kijk, hier ben ik een kazoflee. Jij bent echt wel een kazoflee. Nou, wauw, echt. Toffe tekening ook gewoon. Ja, dat is goed gedaan dit. Oké, komt ie dan hè. Hey Marije en Max, hoe gaat het met jullie? Thanks voor jullie fantastische video's. Zo origineel, grappig en persoonlijk. Voor mijn gevoel tenminste. Er zijn maar weinig kanalen met content en humor van kwaliteit. Maar dit gebeurt er als een kanaal dat beide heeft. Hoppatee. Wauw. Hoppatee. Elevator pitch voor dit gebeurt er als. Daar heb je hem zo. Goed, ik had een paar vragen, want dat is zo'n beetje het doel, toch? Dit klopt. Vraag 1. Wat vinden jullie de lekkerste pizza? Voor G, nee, als ik eerlijk ben, pepperoni. Alles pepperoni. Maar ja, opa is vegetariër tegenwoordig. Dus voor Jesus, oké. En ik ook. Als je een eigen Tony Chocolonely kon samenstellen, wat zou er dan in zitten? Tony's met kaas en vlees smaak? Nee. En voel je ooit schuldig over iets wat je hebt gegeten? Nooit. En belangrijkste? Let op. Eet je liever een kaas soufflé of zou je liever de mengeling van K3 en de 3J's, dus 3 kaas souffleren? Oké, leave the jokes to the pros, oké? Dan sta ik bij haha, slecht, erg slecht. Dat was die in de allerslechtste brievenrubriek. Misschien hoop ik dat deze brief kwijtraakt met de post of zo. Het is te triest voor woorden. Kennelijk niet. Oh, omdat ik het nu lees. Wauw. Reflexief is dat dan waar. Ja. Wauw, inception brief. It's deep, man. Was ik heb nog een paar DiCaprio. Allerslechtste tekeningen bijgevoegd. Waarom? I don't know. Ho. Dit zou ik totaal niet slecht willen doen. Nee, zeker. Waarschijnlijk denk je dat ik een kleuter ben. Ja, dat wel. Dat wel. Nee, examenjaar VWO. Okay.
Het is er in de immer, het is immers het allerslechtste bericht van de fabriek. En daar kan ik mijn bijdrage aan leveren. Dit klopt. Ik lach er wel om, maar ik waardeer dit echt heel erg. Yep. Kusjes Eva. Het duurt Eva voordat je door die brief heen bent, maar... Nou, top Eva. Leuk. Ik heel erg bedankt. Wederom, de moeite die jullie erin steken is... Ik vind het waanzinnig. Als ik een hart had, zou het verwarmen. Volgende brief. Speciaal voor jou. Nou, het zou toch mogelijk raar zijn als het voor iemand anders was dan ineens. Het is voor haar... Hallo. Hoi Marijn, Max, wat ben ik? Hey. Wat? Thomas. Oké. Het is je kat, die is er straks ook wel. Helaas. Hoi Marijn, Max. Ik ben Lente Schutte. Je schrijft je eigen achternaam niet eens met een hoofdletter. Ik ben 21 jaar oud en ik ben een trouwe kijker van Dit Gebeurt Er Als. Oh. Nou, dat is top, dank je. Here's a jelly bean. Ik heb verder niet heel veel te vertellen, maar ik heb misschien nog wel een ideetje voor Dit Gebeurt Er Als. Dit gebeurt er als je dag op dun vloeibaar voedsel leeft. Ik heb gastroparese, maagverlamming. Ik kan nu bijna helemaal niet meer zelf eten en krijg zonder voeding. Oh, dan maar. Oh, jeetje. Misschien kan er zo wat bekendheid gegenereerd worden voor deze vrij onbekende aandoening. Keep up the good work. Oh. Gastroparese. Het eerste waar ik aan moet denken is een heel duur Italiaans restaurant. Hey, welcome to gastroparese. Sit down, have a pizza, eat something. You look thin, okay? Maar ik denk niet dat gastroparese dat is. Wat is je beste Italiaanse? Wat, het was echt wel awesome. Come on, sit down, huh? Mijn Italiaan komt wel uit Brooklyn. Ja, ik wou eens zeggen. Come on, sit the fuck down, shut up, alright? You food. You food. Nee, maar dat lijkt me wel echt... Echt heel heftig. Dit lijkt me helemaal kut. Daar kun je redelijk duidelijk over zijn. Ja. En ik heb nu wel al 14 keer gastroparese gezet. Dus ik heb in ieder geval al iets gedaan. Ik vind het knap, want ik zou al 15 keer gestruikeld zijn over het woord. Nou, is het maar goed dat ik deze lees, denk ik. Dit is heel goed, ja. Gastroparese. Nee, maar ik denk dat we hier serieus wel iets mee moeten doen. Meerdere mensen hebben al zoiets dergelijks aangevraagd. Namelijk misschien een week op vloeibaar voedsel. Lijkt mij een goeie inderdaad, want volgens mij is dat echt niet leuk. Ik heb het dan ook echt met je te doen. Dus we zullen je verzoek waarschijnlijk wel gaan inwilligen. Hou dit kanaal in de gaten. Mysterieus. Spannend. Zou ze het doen? Zou ze het niet doen? Ik weet niet wat ik kan. Dat was weer een nieuwe slechtste brievenrubriek van Nederland. Wil jij nog iets zeggen? Heb je nog iets dat je op je hart wil liggen en dat je kwijt wil om te luchten ofzo? Ik heb wel iets dat ik kwijt wil om te luchten. Ik weet niet of dat zo op YouTube is. Ik heb honger. Toch geen geur op tv. Dat kan wel vertellen in geur in tv. Nee, ik vond het wel weer leuk om te doen eigenlijk. Ja. Laat even weten of jij het ook weer leuk vond om te zien. En dan doen we er snel weer eentje. En voor nu bedankt voor het kijken. Blijf brieven sturen. Doei!